Van Limburg vandaag zien Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Hartelijk welkom bij deze uitzending van Limburg vandaag. En het wordt een bomvolle uitzending. Maar ja, wat wil ze ook als ze een zangkoor Egelsheim moet Hegelsom Noord-Limburg te gast hebben in deze uitzending? Geef ik alvast maar zelf een applaus, want ze zijn niet zomaar een koor, ze zijn het koor van Nederland 2012. En wie is dat gehoord hebben? We gaan zich uitleggen in deze uitzending van Limburg vandaag. Maar we hebben nog meer muziek, de Drei-Groschen-oper. Misschien wel bij jullie bekend, een Duits meesterwerk krijgt een Limburgse vertaling. Waar gaat er een première? Ga je het straks vertellen. Maar we hebben ook een boekbestrijking. Milène de la Haye gaat het hebben over haar boekwerk Smoelenwerk. Zij heeft namelijk een facelift laten doen en vertelt openhartig over haar ervaringen. En we hebben nog ontzettend veel meer. Straks ook onder andere in het nieuws, wat daar precies in zit. We gaan het vragen aan Maurice van der Linden. Ja, Erik, we gaan het straks hebben over de verfbommen die tegen het huis van demissionair minister Gert Leers in Maastricht zijn gegooid. En die verfbommen die zijn nu opgeëist. En de 3 grootste energiemaatschappijen die gaan de tarieven in 2013 verlagen. En dat zou betekenen dat we wel eens €80 per jaar kunnen verdienen. Maar onze eigen Patrick Smeets heeft uitgezocht dat we ons niet te snel moeten verheugen. Ja, Erik, en hupstig ook een citroenloopbaan. Ik heb er heel wat vragen voorgelegd gekregen of ik een citroenloopbaan heb. Dat klinkt niet echt, dat klinkt een beetje zuurterig. Wat komt dat woord er nu weer vanaf? Ja, het is een van de 1500 nu woord die straks gaan verschijnen in de Dikke Vandalen. En in het nieuws hebben we nog meer van deze prachtige exemplaren. Maurice van der Linden dus straks in het nieuws. Maar onze eerste gast is geboren in Voerendaal, opgetogen onder andere in Heerlen. Het gewoon een moord op zijn geweten, het 2 agenten beschoten. Kent het drugscriminele milieu van binnen en is eigenlijk bijna een topcrimineel in Limburg. Maar dat was 15 jaar geleden, want inmiddels heeft hij zijn leven verbeterd en heeft er een boek over geschreven. Gerrit Stanneveld, hartelijk welkom in de uitzending van Limburg vandaag. Dit is dat boek, hè. Ik zal de titel even goed doen, want het kleurt natuurlijk uit. Kairos, alleenstaande moordenaar met kind zoekt vergeving. Is dat echt wat ze op zoek is? Vergeving voor hun daden in het verleden? Ja, mensen vragen vaker van, soms maken ze een fout dat het de vergeving is van mensen die ik zoek. Maar ik zoek het iets hoger op. Mm-hmm. Wie bedoelt ze dan hoger op? Wil ze goddelijke vergeving? Ja, ik hou me daar toch wel, ik heb die interesse altijd wel gehad en ik hou me er nog steeds mee bezig. Mm-hmm. Waarom? Met religie. Waarom? Omdat ik om me heen kijk wat ik zelf slecht gedaan heb. En als ik ook om me heen kijk dat de hele wereld... je wordt er niet vrolijker van als je naar de journaals kijkt wat allemaal los is. We zijn nu bijna 2000 jaar verder en nog steeds zijn de mensen over de hele wereld elkaar alleen maar het vermoorden en de koppen in het slaan. Mm-hmm. En het graaien naar geld en macht. Dat heb jij een tijd ook gedaan. Hè? 15 jaar dan niet, laten we dat maar ook benadrukken. Maar je hebt een groot gedeelte van je leven gedaan. Je hebt er 12 jaar voor vastgezeten, 4 jaar TBS. Bijna 20 jaar. Waar is dan die switch gekomen dat je zei, nou, deze carrière wil ik niet zo blijven vervolgen? Ik heb ongeveer een jaar of 18,5 vastgezeten, waarvan het grootste gedeelte in isolatiecellen. Mm-hmm. En net wat ik zeg, ik heb altijd toch wel een interesse gehad in religie. Mm-hmm. En ik heb ook veel gemediteerd, zen-meditatie gedaan. Mm-hmm. En op een bepaald moment is er toch iets gebeurd dat ik die switch heb gemaakt. Mm-hmm. Ja. Het spreekwoord zegt eens een dief, altijd een dief. Daar kun je dan niet in vinden, neem ik aan. Kijk, er zijn zoveel clichés en in ieder cliché zit natuurlijk wel een kern van waarheid. Mm-hmm. Maar het is ook zo dat een mens kan veranderen. Kijk, wat is de essentie van gevangenisstraf?
De essentie van gevangenisstraf is... Het is een genoegdoening naar het slachtoffer toe. Het is een signaal naar de samenleving van dit pikken we niet. En er is nog een psychologisch aspect. Dat ze hopen dat iemand die iets verkeerds heeft gedaan in de gevangenis tot bezinning komt. En als dat dan gebeurd is, weet je wel, dan is het altijd... Ja, maar hoe dik is het ijs dan wel? En weet je wel, dan krijg je altijd die vooroordelen. Nou, ik ben al sinds 15 jaar bijna een alleenstaande huisvader. Ik probeer mijn zoon op te voeden. Ik kom niet meer met de politie in aanraking. Ik heb criminele dingen afgezworen. En ik probeer die tijd wat mij rest, probeer ik iets goeds te doen. En ik geef voorlichting op scholen, op universiteiten... van preventie van criminaliteit en alcohol en drugs. En dat is waar ik me mee bezig hou. Nou. Kijk, het is heel makkelijk als je iets verkeerds hebt gedaan. Als je zo'n beladen verleden hebt als mij... om zeg maar in een grote stad te gaan wonen... en om helemaal op te gaan in de anonimiteit. Maar dan denk ik, wat heeft het dan voor een zin gehad wat ik gedaan heb... plus waar ik zelf doorheen ben gegaan. Kijk, nou kan ik nog proberen... om jeugdigen misschien proberen te bereiken. Ja. Dus, je bent nog steeds woonachtig in Heerlen op dit ogenblik. Ook daar waar je natuurlijk in het crimineel milieu terecht bent gekomen. Heb je daar dan nog contacten mee? Of is dat gewoon helemaal afgezworen? Dat nee, kijk, net wat ik zeg. Ik ben al 14 jaar een alleenstaande huisvader. En als jij je niet meer met criminaliteit bezighoudt... dan word je ook niet meer in die zin benaderd. Want wat moeten ze dan met mij? Snap je? Ik bedoel, ik probeer... kijk, als ik in de gevangenis kom te zitten... wie moet voor mijn kind zorgen? Snap je? Ik ben alleen met hem. En daarbij gezegd... Ik heb het wel gehad. Ja. Nu zijn er ook kijkers waarschijnlijk... die je dan toch van die duistere kant hier zo zien zitten. Familieleden. 2 agenten heb je beschoten in het verleden. Die hebben natuurlijk ook familie. Misschien kijken ze zelf van deze uitzending. En die zitten dan daar toch thuis van... Tja. Hoe kun je veranderen? Nou, dat heb ik net gezegd. Doordat ik zelf dat ik meditatie heb gedaan. En doordat ik zelf ook vader ben geworden. Dat heeft bij mij toch zo veranderd. Vroeger kon ik me niet inleven in het leed van andere mensen. En dat is eigenlijk een voorwaarde waar je aan moet voldoen, wil je een crimineel zijn. Want op het moment dat jij je kunt inleven in het leed van andere mensen, dan ben je niet meer geschikt om in die wereld rond te lopen. Dus, en kijk, ja, naar die agent toe. Ik heb 15 jaar geleden is er al eens een keer een documentaire gemaakt over mij en een confrontatie met die agent. Dus die agent die had ik in 93 neergeschoten. 5 jaar later had de NCV die documentaire gemaakt, die staat op mijn site. En dan zegt die agent ook tegen mij, kijk, vergeving dat is te veel gevraagd. Hij zegt maar, als je werkelijk veranderd bent, hij zegt, laat mij dan zien dat je naar die kleine boefjes gaat. En probeer ze te leren, zegt hij, om ze af te leren wat jij geleerd hebt. Hij zegt, en dan, misschien ooit, kan ik milder over jou zijn. Nu zijn we intussen 15 jaar verder. Ik ben niet meer met politie in aanraking gekomen. Ik ga naar die kleine boefjes toe, ik geef voorlichting. Ja, en meer kan ik niet doen. Ja, je schrijft ook een boek, maar wat vertel je dan tegen die kleine boefjes? Dat ligt eraan. Ik heb geen ingestudeerd verkooppraatje. Ik reageer op het publiek, zeg maar. En ik vertel een klein stukje over mijn leven. Hoe ik scheef ben gegroeid, hoe ik met drugs ben begonnen, met hele kleine dingetjes, met fietsendiefstal of met dingen uit een winkel te stelen. En hoe dat van kwaad tot erger gaat. En dat ik drugs heb gebruikt en dat ik dan 20 jaar bijna in de gevangenis heb gezeten. En dan komen de vragen vanzelf wel. En dan kan je daar heel makkelijk op reageren. Ja, je beschrijft eigenlijk je carrière aan de zwarte kant van de maatschappij. Niet alleen dat, ook de omkeer. En de omkeer. Hoe is het dan misgegaan? Waar is het bij jou misgegaan? Wat maakt van deze man, die hier heel rustig in de studios van TV Limburg in Roermond zit, dat hij toch nog een paar decennia geleden gewoon een moord heeft gepleegd? Hoe komt dat? Nou, een paar jaar geleden, het is bijna 27 jaar geleden, zeg maar. Hè. En, maar goed, hoe begint dat? Het is begonnen met een vreemde gezinssituatie, een soort affectieve verwaarlozing wel. Van mijn 4e tot mijn 8e jaar in een kindertehuis. Dan kom ik buiten, dan zoek ik ouderen op. Toen ik 12 was, ging ik om met 17, 18-jarigen. Die namen mij mee in die wereld, zeg maar, met winkeldiefstallen, met inbreken. Ja, en dan is het hek van de dam. Was je gevoelloos in die tijd? Wat Was je gevoelloos in die tijd? Ja, ik had geen aanraking. Ik stond niet in contact met mijn geweten. Absoluut niet. Ja, je zei er straks, door een stukje meditatie, bezinning ben je terug en heb je dat contact gelegd met dat geweten. Absoluut. Je hebt ook TBS gehad, 4 jaar. Dan denk ik toch bij mezelf, ja, als meditatie het antwoord zou kunnen zijn, waarom passen we dat dan niet toe bij alle TBS-patiënten? Het is grappig dat je dat vraagt. Mijn mentor, die is in de TBS-kliniek heb ik 2,5 jaar gezeten in Groningen, in de Mesdag. En ik had daar een mentor en die hield zich ook met die dingen bezig, met spiritualiteit. En die heeft juist ontslag gekregen, omdat hij
die dingen suggereerde, omdat hij die naar voren bracht. De normale begeleiders die daar zitten, psychiaters, psychologen, die hebben alles in hun referentiekader zitten. Behalve zenmeditatie. Dus genezing van binnenuit, spiritualiteit, zit niet in hun referentiekader. En daar reageren ze gewoon ook heel vijandig op. Het wordt niet geaccepteerd bij TBS dat het met spiritualiteit wordt opgelost. Nee, want dan zou je alles ontkrachten waar hun voor staan, waar hun voor geleerd hebben. Kijk, die man, die psychiater, die heeft misschien 20 jaar medicijnen gestudeerd en weet ik wat allemaal. En dan kom je, als jij het dan over zenmeditatie hebt, dan kom je op een vlak dat, daar weet hij niks van. Kun je je voorstellen dat de wereld dan heel vreemd aankijkt tegen dan toch een bijna topcrimineel die zegt, nou, via een stukje spiritualiteit en zenmeditatie zit hier een ander mens? Ja, maar moet ik wel weer herhalen dat de dingen, mijn kortste delict zeg maar, met die politieagenten, dat is volgend jaar 20 jaar geleden. Dus in de tussentijd is er natuurlijk wel heel veel water door de Maas gegaan. Ja. In veel interviews heb je eigenlijk één standaard gezegd. Hoe vaak ik mijn verhaal ook vertel, er blijft altijd dat stukje schaamte. Tuurlijk. Wat is die schaamte dan? Schaamte naar de slachtoffers? Ja, schaamte absoluut. naar nabestaanden? Kijk, het meest trieste van alles wat ik gedaan heb, kijk, dat met die agenten, dat was al heel triest, maar die hebben het overleefd. Kijk, maar ik heb natuurlijk ook iemand doodgeschoten. En dat kan ik natuurlijk, ook al is het bijna 30 jaar geleden, dat kan ik nooit meer goed maken, dat stuk. En ik vind dat, het meest erge wat je een mens kunt aandoen natuurlijk. Daar heb ik niet het recht toe. Daar heeft niemand het recht toe om zoiets te doen. En dat is gewoon een besef, dat is heel diep van binnen gekomen. En dat heeft mij ook, dat heeft mij maandenlang helemaal van mijn stuk gebracht. En het gekke was dat het pas 10 jaar na dato gebeurde. Ja, je komt weer in de publiciteit met je boek. Je doet diverse televisieoptredens op dit ogenblik om je verhaal ook te versterken. Maar hoe word je nou bekeken als je nou door het hele stadscentrum heen loopt? Wat zien ze dan? De veranderende man of toch die ex-crimineel? Nou, ik weet niet hoe mensen denken. Kijk, de reacties zijn natuurlijk van extreem negatief tot extreem positief. En alles wat ertussen zit. En op zich, kijk, ik heb mij vroeger, toen ik als een dwaas geleefd heb ik mij niks aangetrokken van de meningen van mensen. En ik ben niet van plan om daar nu mee te gaan beginnen, zeg maar. Ik vind dat wat ik doe, ik vind dat waardevol. Ik doe het graag. Ik vind het leuk om voorlichting te geven. En als ze mij naderhand daar ook nog voor bedanken en zeggen dat ze er iets aan gehad hebben, dan denk ik, nee, wat ik doe is goed. Ja. Dus al komt er nog zoveel kritiek, ik vind dat het iets is wat waardevol is. Ja, het boek heet Kairos. Je hebt het genoemd naar je eigen zoon. Hoe kijkt hij nou eigenlijk aan tegen zijn vader? Want ik neem aan dat je die geschiedenis wel kent. Tuurlijk, we praten veel omdat we met z'n tweeën alleen zijn. En ik hamer er ook iedere keer op van, weet je wel, ga die weg niet. Hij wil graag het leger in. Dus daar praat hij al bijna... Maar geef jij hem een andere opvoeding dan je eigen opvoeding? In die zin dat ik wel veel met hem praat. Ik ben ook veel strikter dan hem. Het is ook niet zo dat hij van mij over straat mag slenteren. Kijk, ik was jong, met 11 of 12 was ik vaak om 12 uur nog buiten. Maar ik zorg dat hij bijvoorbeeld, vooral nu het donker is, dan zeg ik, hup, voor 7 uur binnen. Ja, voor jou is nou die spiritualiteit heel erg belangrijk geworden. Neem je dat dan ook mee in zijn opvoeding? Hij vraagt natuurlijk wel, papa, bij je doen natuurlijk als ik op mijn kussentje zit. Maar voor hem is het allemaal. Hij kijkt er al niet meer naar. Dus, Oké. Tot slot, voor wie heb je het boek uiteindelijk geschreven? In principe in eerste plaats voor mijn zoon. Maar voor iedereen die er iets positiefs uit kan halen. En wie zou dat kunnen zijn? Wie daar iets positiefs uithaalt? Voor de mensen die al over de scheef zijn gegaan? Nou, maar ook wel... Het kan ook preventief werken als mensen het lezen. Dus ik zeg, dat was in mijn vorige interview ook zo. Ik hoop dat mensen het positieve eruit kunnen halen. Kijk, ik heb het natuurlijk geschreven in een context gerelateerd aan die tijd. Dus, maar ik heb het ook geprobeerd om iets te schrijven dat het lekker snel en makkelijk leest. Dat het erin gaat als een beetje als koek, zeg maar. Dus ik weet niet of ik erin geslaagd ben, dus we zullen het afwachten. Maar zou het standaard literatuur moeten zijn in een gevangenisbibliotheek? Vind ik wel, want vaak wordt criminaliteit, als iemand over zichzelf schrijft, wordt criminaliteit vaak alleen maar verheerlijkt. En ik trek ook publiekelijk het masker af en ik trek het boetekleed aan. Hoe schandalig het is wat gebeurd is. Dus niet mezelf op de borst kloppen. Maar echt, weet je wel, ook echt laten zien van, ik ben gewoon radicaal verkeerd geweest. Ja. In de toekomst zullen we je nooit meer horen als Gerrit S. geanonimiseerd, maar gewoon als Gerrit Stanneveld. Maar hoe zal jij je toekomst gaan invullen? Ik hou me niet bezig met toekomst. Ik leef van dag tot dag en met toekomst hou ik me niet bezig. Oké, Gerrit, bedankt voor je komst naar de studio en voor je openhartig gesprek. Het boek mag je houden. Dankjewel. Je mag even blijven zitten, zou ik zeggen. Want ik ga in de tussentijd gewoon door met onze volgende gasten. En die hebben te maken met Remun. Want er vindt namelijk een première plaats van een hele bijzondere opera, die eigenlijk weer helemaal geen opera is, om precies te zijn. Ik heb het over, en dat doog het goed, Die
Draai, Stau, Groschen. Wie nog goed. Wie nog goed, help me dan ook zo even. Die Draai Groschen Opa. Dankjewel, Rezi Kouwmans is actrice van die opvoering en Ton Kusser is de vertaler. Want ja, je hebt toch een moeilijk werk vertaald naar het Limburgs dialect. Nou, het Limburgs, ja. Vertel me eens eerst even het verhaal ervan. Het verhaal van de vertaling of van... Nee, het verhaal van de Draai Groschen. Het verhaal van de Draai Groschenoper is het verhaal van meneer McHeath. Mac het Metz heet er in de voorstelling. En Mac het Metz is stiekem getrouwd met de dochter van de bedelaarskoning. Aha. Mac het Metz uiteindelijk is Mac het Metz het onnig een relatie met de dochter van de commissaris. Oké. En de commissaris is bevriend met Mac het Metz. Goed, nu is het heel erg lastig. Dat is inderdaad het hele verhaal. Het verhaal is heel ingewikkeld allemaal, maar we hebben toch proberen op een leuke manier te brengen. En is het ook moeilijk dan te spelen, een ingewikkeld verhaal? Nee. Het is makkelijk te spelen omdat het in een eigen taal is. Hè. Het is in het Limburgs, dus het ligt dun bij. Het speligheid, althans wat mij betreft, maar de muziek is wel een beetje moeilijker. Ja, volgende week is de première hier in Remung, dus we zitten in die finale fase. Spanning stijgt. Ja, mocht ze wel zeggen. Ja. We hebben af en toe zweet, dat we samen nemen de rukken. Je oefent op dit ogenblik al bijna elke avond natuurlijk van de mot er staan. We dan toch even terug gaan naar het begin. Dan hebben ze opeens het idee om een Duitse opera, die overigens van origine ondanks een keer Engels is, want daar is er weer van gejat, zullen we het maar even zeggen, te vertalen in het Limburgs. Ja. Waarom? Nou, ik ben er zelf nog eens bij geweest. Er zijn een paar mensen die dat inderdaad gezag hebben begrepen. Wie zou het zin om de Drie Stuver opera te vertalen in het Limburgs? En al heel snel mocht de dirigenten, wat nu ook de muzikale leiding had, Angelique van Grimbergen, die kwam toen naar mij toe om te vragen van ja, is dat niks om dat te vertalen? Nou, dat vond ik wel leuk om daar aan te beginnen. Had ik niet verwacht trouwens dat het zo'n ingewikkelde klus zou zijn. Nee, want waar is het dan ingewikkeld? Nou, het ingewikkelde is dat ik eigenlijk alleen het eerste liedje koos. En dat is de Moritaat van Mac het Metz. En dat is... dat kent iedereen. Dat kennen we inderdaad. Allemaal heel mooie coupletjes. Nou, je hebt geleerd vandaag, ja. Allemaal hele mooie coupletjes achter elkaar. En toen dacht ik, nou ja, daar gaan we gewoon beginnen. Toen dat echt in de muziek ging verdiepen. En toen had ik 6 weken nodig, waar ik dacht dat ik het wel zou kunnen vertalen. Alleen maar nodig om de muziek te analyseren. Om te kijken wie het in elkaar zit. Ja. Dus zo ingewikkeld is de muziek in ieder geval. En dan moest, want de clue zit hem erin om dat niet ingewikkeld te laten klinken uiteindelijk meer. Dus tenminste gewoon kijken moeten. Nee, maar dat is het. Als de mensen gewoon kijken, moeten ze gewoon een leuke voorstelling zien. En dat is de essentie eigenlijk. En dan moeten ze niet met ingewikkelde dingen aan de Wie dicht Biegerbied origineel? Eigenlijk heel dicht. Ja. De tekst is, dus de spreektekst is bijna letterlijk, hè, zeg maar vertaald. Alleen klinkt het is ook eens ooit in het Nederlands vertaald en dan werd het heel braaf. Maar Limburgs is een lekkere vettige taal, dus ga je echt een beetje naar dat Berlijns toe. Dus we krijgen echt toe voer, tomaat en weet je, het gaat echt lekker vettig. Maar met de liedjes heeft Ton ook geprobeerd om echt het metrum, maar ook de rijmschema, wat Bert Brecht heeft gebruikt, ook terug te laten brengen. Dus daar hebben ze zich ook een beetje in verslikt. Ja, want dat probeert ze het helemaal op dezelfde manier. Er zit geen lettergreep in de liedjes meer of minder in als in het origineel. Metrumgelijk, rijmwoord, dat maakt het dus heel... En dan moest ze toch de inhoud overeind laten. Oké, laten we eens even gewoon kijken met hun eigen woord wie vettig het is. Je tanden piano spelen tussen je darmen. Want iedereen die iets van hem te vrezen heeft, noemt hem Tiger Brown. Maar mijn man, weet je, die noemt hem Jackie. Het zijn jeugdvrienden. Die hakte hem dan maar gelijk tot biefstuk. Tartaar! Moet het dan uitgerekend met een straatrover en een paardendief zijn? Dat komt je ooit nog duur te staan. De wereld arm, de mensheid slecht. Helaas, dat zegt hij al terecht. Natuurlijk zeg ik al terecht. De wereld arm, de mensheid slecht. Ook ik wil wel een ander lied. Je moet inpakken en wegwezen. Inpakken, onzin, Polly. Ik wil iets heel anders met jou doen. Als McHeath de komende dagen bij je langskomt, dan ga je naar de eerste de beste politieagent en je geeft hem aan. Dan krijg je 10 shilling van mij. Ik zie een benauwde duisternis en weinig... Het waren beelden van het Nationaal Toneel die dezelfde voorstelling ook eens een keer in het Nederlands hebben vertaald. En het aardige is zoals dat meteen met te zingen met bepaalde nummers. Hè? Want zo identiek is het. Ja. We hebben ook namelijk toestemming van de Kurt Weill Foundation. En dan moest ik ook wel horen aan haar
haar spelregels. Dus het is echt wel bijna origineel, alleen in het Limburgse. Maar eerst komt das Fressen, dan komt die moraal. Dat is een van de uitspraken. Jij zou het gewoon letterlijk dan maar vertalen. Eerst komt het eten en dan komt de moraal. Het vreten wel. Eerst komt het vreten, dan komt de moraal. De wil gewoon grof blijven, ook in de originele versie. Maar fressen ook in is ook niet essen, hè. Dus eten is, vreten is niet eten. Ja, volgende week is de grande première in Ermelo. Wat verwacht je ervan? Een succes natuurlijk. Ja, dat is minimaal, maar... Ja. Bedoeld aan verkoop van kaarten? Of wie voor mensen wie kan ze het brengen? Ja. Oh, nou ja, we hopen heel ver, maar er is een heel groot publiek voor. Het is wel voor een bepaald publiek, maar die komen dan ook weten. Er komen echt mensen uit gans Limburg en Holland, Brecht-fans en Wild-fans die er echt voor komen. En doordat het nu in het Limburgs is, komen zelfs mensen, vrienden van mij, zeg maar, die gaan niks hebben met literatuur of met... whatever, zo'n zwaar stuk. Die Want komen je maakt ook. een zwaar stuk laagdrempelig. Ja, omdat het direct binnenkomt. Dat is ook vanaf het begin de opzet geweest. Om te zorgen dat het een laagdrempelig stuk werk waar iedereen gewoon naartoe kan gaan voor een leuke ding te hebben. We bieden toch de culturele aspecten waar het stuk in zich heeft allemaal behelst. Ja, als het goed is hebben we beelden van de voorbereidingen van een repetitie op dit ogenblik. Wie verlopen ze? Ja, goed, zullen we maar zeggen. Hè? Ja. Zo vlak voor de voorstelling moesten we dat eigenlijk niet vragen. Nee, dan is de wanhoop nabij. Oké, dat willen we natuurlijk niet. Gaat prima. Maar wat moet nog een klein beetje gefine-tuned worden? Nou, het belangrijkste is nu nog, we hebben dus ook een live orkest. Ja. En die hebben natuurlijk haar repetities gehad en veel hebben ons repetities gehad. En om dat nu nog bijeen te brengen, dat die overgangen goed lopen, daar moeten we eigenlijk nog een weekendje aan werken. Maar dat doen we ook komend weekend. Het worden lange dagen voor. Wanneer is dan de première? Vrijdag de 26e oktober. Volgende week vrijdag. Om 8 uur. En we zitten, dat is misschien wel nog leuk om te zeggen, we zitten in Nike in Roemenië op Oranjelaan. En de show, want dat is het eigenlijk, en die hebben dus ook heel veel in de voorbereidingen ook metgedaan. Oké, we hebben toch nog even, want net heb ik het wel aangekondigd, maar hebben ze niet gezien, toch die beelden van die voorbereidingen. Ja. Laten we er samen even nog gaan kijken. Ja. Achter de kinderen ze ook even bekijken. Ja. Lik misschien even een paar dingetjes toe van wat voor zin. Nou, dit is een trompet. Nou ja, oké, dat heb ik niet goed genoeg om dat te vertellen. Hoe vingen de repetities plaats op dit moment? Ook in Nike, op de school. En het is ook leuk om te vertellen dat die leerlingen van die school dus ook met hebben geholpen aan de decors. Ja. Kijk, hier ben ik. Ja, oké, het gaat goed met in ieder geval. Wie van jullie doen met aan de hele show? Alles bijeen, inclusief orkest, die zitten voor echt tegen de 40 man aan. Ja, maar het wordt wel een opera genoemd, maar is het eigenlijk niet. Het is een toneelstuk met 22 muziekfragmenten. Hè? Ja. Maar wat moesten we beter kennen? Acteren of muziek Nou, daar zijn de meningen over verdeeld. Ja, het leuke is dat het gelijk eigenlijk. Ik denk dat Brecht gedacht heeft van het gaat om de acteurs. En die acteurs zingen ook. Maar veel zijn het stuk eigenlijk begonnen met liedjes. Dus we hebben eigenlijk zangers gecast die nu gaan acteren. Dus we hebben het een beetje omgedraaid. Maar het is even goed, heel leuk. Oké, mag ik nog één keer zeggen wanneer de première is voor jullie die het gemist hebben en nog even willen metschrijven? Volgende week vrijdagavond. Kaartjes zijn via de website te bestellen en die zijn ook te koop op diverse verkooppunten. En alles kunt je natuurlijk ook nog kijken op onze eigen internetsite www.tvl.nl. Ton Kusters, de vertaler, en Rezi Kouwmans, de actrice. Hartelijk bedankt voor je komst naar de studio en toi. Het zal wel lukken. En zouden ze een muzikaal talent willen zoeken voor de toekomst, dan is dat geen enkel probleem. Want in onze studio stonden er op dit ogenblik zo'n man en vrouw of 60. Ze zijn zangkoor van het jaar 2012. Straks gaan we er alles over vertellen, maar eerst genieten van hun klanken. Dames en heren, zangvereniging Egelsheim.
hoop dat ik de titel goed uitspreek en anders corrigeer ze mij straks wel. Tibet Payom. Een Slavisch kerklied rond 1800 geschreven, maar magnifiek vertolkt door zangvereniging Egelsheim. En zij zijn de koor van 2012 in Nederland. En daar gaan we het straks over hebben. Maar ook Milène de la Haye straks in de uitzending. Dan gaan we het hebben over haar nieuwste boekwerk, Smoelwerk. Reden genomen om te blijven kijken naar Limburg vandaag. Tot zometeen, na de reclame. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.